eigenlijk roepen games agressie op. Hier naast mij staat Nicole. Welkom Nicole. Hallo. Nicole heeft onderzoek gedaan naar de invloed van games en of games ook daadwerkelijk agressie opwekken. Zou je ons misschien iets meer kunnen vertellen over het filmpje wat we net Ja, zoals je net in het filmpje kunt zien, wekt inderdaad gamen agressie op. Dit is ook in mijn onderzoek teruggekomen, omdat er vooral 3 negatieve effecten zijn van het gamen, waardoor het dus agressie opwekt. De ronde is één van deze effecten dat gamen opwinding veroorzaakt. Wanneer je gaat gamen, wind je heel erg op. Hierdoor, dit kan weer leiden tot agressief gedrag. Naast deze opwinding bestaat er een korte termijn effect. Het korte termijn effect betekent dat jij gaat gamen en je ziet heel veel agressieve beelden en daarna zit jij nog in die game. Waardoor jij agressief gedrag kort na het gamen gaat vertonen. Hieronder verstaan we schoppen, slaan en dat soort dingen. En als laatste is het zo dat gamen, wanneer je gaat gamen en heel veel agressieve dingen ziet, dat jij daar een soort van gewend aan raakt. Jij ziet zo vaak dat Nicole, bedankt voor jouw informatie. Het volgende deel wat we gaan doen is nou eigenlijk de vraag: hoe denken de mensen op straat hierover? Dat zullen we jullie nu laten zien. Hoi, bedankt dat je hier alvast mee wil werken. En we hadden even een vraagje voor jou. Of, wij hebben namelijk de stelling of gamen agressief maakt. Dus zijn we echt wel benieuwd naar jouw mening daarover. Ja, ik word er wel behoorlijk agressief van en ik raak er ook wel opgefokt door. Want ja, niemand wil het verliezen toch? Nee. Wij zijn echt wel benieuwd of jij vindt dat gamen agressief maakt. Ja, eigenlijk wel. Als je kijkt naar de tegenwoordige gameprestaties, wat mensen kunnen, het lijkt heel erg op het realistische beeld wat mensen tegenwoordig hebben van oorlogen. Dus eigenlijk ja, ik zou zeggen dat het best wel gevaarlijk is. Enemy SATCOM spotted. Bam, hier, 3-0. Kut, Steven! Oh. Wat doen we nu aan? Jongens, wat is dit nou? Mam, we gaan weg. Zijn we nog steeds aan het gamen? Ja, we maken het even. Mam, zeur niet. Caroline, doet ie? Ma, gaan we weg, zo Jongen, ik ga zo. Nee, Mama, wat doe je nou? Normaal, we zijn met 3 uur bezig en het potje werd niet opgeslaan en we hebben alles niks gedaan.